Sorry hoor. Wie oude kennis koestert en nieuwe blijft vergaren, kan een leraar zijn voor anderen. En deze woning was van een leraar. En niet zomaar een leraar, maar het hoofd van een lagere school. De bovenmeester. Zo, weg met het oude gerei. Geen stenen tabletten meer, maar een tablet. Grotendeels verbouwd. Check. Nieuwe fundering. Check. Een betonvloer in plaats van de oude houten balkenvloer. Check. Vloerverwarming. Check. Nieuwe riolering. Nieuwe elektra. Noem maar op. Het begin van de uitbouw is er ook al. En die wanden, die zijn perfect geïsoleerd met voorzetwanden. Maar wat toch wel het allermooiste is aan dit huis, is dat alle ruimtes met elkaar verbonden zijn. Weg met die hokkerige indeling van vroeger. We zijn tegenwoordig ruimgeestig. We zijn dol op openheid. Alles is strak gestuukt. De nieuwe kozijnen staan al in de grondverf. Wat wil je nog meer? Nou ja, een goede meterkast. Deze meterkast is ook in 2017 vervangen. Elektra is overal opnieuw aangelegd. Krachtstroom, nieuwe meters, een watermeter op een logische plek. Heerlijk! Hehe, kijk, dat is handig. Door het gebruik van een zwaluwstartvloer is het gewicht van de betonvloer in de badkamer gehalveerd. Had ik al gezegd dat er vloervorming in zit? Nee? Nou, bij deze dan. Warm water, koud water, een afvoer, elektra, nu het wastafeltje nog. Straks heerlijk op bed liggen en tv kijken. Toilet en dan het dak. De dakconstructie is waar nodig geheel gerenoveerd. En dan nog de isolatie. Die ligt buiten onder het oranje zeil. Neem het mee naar binnen. Dat is uw ideeën en uw invulling. De basis en meer ligt er al. Als je zo lang rond wil blijven kijken, moet je maar bezichtigen. Kom nou. Ja, jeetje. Deze polder, de Kogelpolder, is gelegen in een fantastische omgeving. Feit, de mens bestaat voor 70% uit water. En deze omgeving ook. Zo kun je met je eigen aanlegstijger heerlijk genieten van het Alkmaarder Meer. Is het toch wel fijn als er in zo'n natte omgeving een drainagesysteem in je tuin ligt. En een beukenhaar.
Kijk, het stelt nu nog niet zoveel voor, maar geef ze een jaar of twee en die beukenhaar wordt een prachtige groene krans. Een groene krans om een afgebouwd monument. Een groene krans voor de buitenkans. Kom genieten!